Ja? Filmen! Oh, dat is het toch Oh, leuk. kijk, lang niet meer gezien. Nee, Gezellig, Janine. Zeg, Ja. wat ik nu heb je... Weet je nog toffer van de... Nou ja, op z'n voorplanning geweest. Ja. Weet? Oh, met het programma van Max. Ja. Dat was toch leuk, hè? Gezellig leuk. We hebben toch genoten. Ja, hè? maar we kennen niet alles daarvan. Maar het was fantastisch. Nu heb ik Fantastisch. gehuurd. Zeutene inval. Wat is met de zeuten inval? Heb je niet gehuurd? Thema dit jaar. Thema? Komend jaar eigenlijk. Oh, komend jaar. Ja. Dan heb je zo'n tientje nog om naar klaar te komen. Boe is André. Ze is hem kwijt. Dat weet je niet. Ja, van zo is hem dan zoeken, dan denkst je. Dat weet je niet. Ik vind het maar een beetje vrienden. Huh? Nee. Zullen we misschien kaarten kunnen kopen daarvoor? Dan kunnen we precies geloeren. Ik heb geen tijd. Zo is die wel een kennen. Kent ze nog? Ja? Zeg, ik zat met dat gekozen tegen. Maar je hoort een cent, kan je dat niet precies doen? Ja, ik ben nu aan het bijbeunen als Conchita Woord. Laat het zeggen. Oh, Woers, hey, pak De je een aanmelding, Woers. ja, Pak fijn, je Woers. dank je. Nee, goed. Verregelen, ik bel Henk wel, we regelen maar een keertje. Misschien kunnen we Henk, nog... wacht Henk de even. Jong. Ja, Er ken- is toch nog iemand wat dat kan regelen, of niet? Ja, die Anna, ik kom niet op een naam. Lisa. Zoek je niet? Daar heb ze haar. Hulp, dit zijn de Peetjes, mensen. dag samen. Oh, Zal hoi. ik maar even helpen? wat leuk Ja. dat ze dat Zou je doen. drinken? Heel lekker, Oh, hier. ja, joh. Kom bij, doe jij maar een klein Ja, dat kleedje. moet niet te veel zijn. Nee. Ik Kon ik ben elke niet dag. content. Maar wat je eigenlijk moet vertellen, je wordt gaat even koffie de Zuid in inval. Moet je Ja. een kaarten kunnen kopen. Ja. Ja. Kaartverkoop op de bekende adressen. Kunt je ook kijken op de Tempeler site. 3 en 4 februari, komend jaar. Platte zaal, Café de Zuid in inval. 3 februari vrijdag, 's middags en 's avonds. 4 februari, zaterdagavond. Ik hoop dat je allemaal komt. Ja, we gaan sowieso. Geert Ja, ziet ik ook ook. al. Dat Met kan het zeker. toch niet meer kapot, hè? En wat Da- zeggen we dan? Dames en heren, luister eens goed naar ons. 14 daar, die ook natuurlijk. Kom lekker naar de Zuid in inval. Super, leuk gezellig. Tot dan. Zie je nu? Hoi.